vergeet het nooit. Het was te Wörth, den 6e der maand augustus van het bloedig jaar. Het was rond 6 uur 's avonds. Wij doorliepen het wijde slagveld, zoekend of daar ergens nog leven school te midden zoveel doods. Wij vonden niets. Het lag alles koud en stom en roerloos en bezabberd als met rood. Daar stuiten wij in een hoptuin plots op iets verschrikkelijks. In een zee van bloed, een ware zee. Het woord is banaal, ik weet het, maar geen gaf even juist de waarheid weder. Lag man naast man, geheel een bataljon dier blauwe duivels uit de Beierse Alpen, allen het gelaat daarboven, achterwaarts gevallen onder het vuur des vijands, neergestrekt ter aard, dood, allen dood, steendood. Alleen het paard des oversten, een reuzig appelgrauw ros, worstelde met de dood nog. Hinnikend, nee, iets menselijks klonk daarin, huilend van pijn, wentelde het in het bloed, klauwierend met de poten alle vier, woest in de lucht. En zie, naast al dat dode, naast al dat rood, nee, vlak te middenin lag onbetreen, lachend van groene frisheid, een hoekje weide, vast geen 2 voet groot. En daarop wiegde, hoog in vorstelijk purper, een kollebloem haar ongerept en kelk, waaruit een bij, dronken van honig, gonzend een hoogte steeg, weer fladderend naar den korf. Een vlinder en een bloem. Al het leven dat 5 uur in het rond de veldslag had gespaard.